Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort bij optredens van rock en punk en metal bands. Jawel, Asus Beeldstaat. En hun nieuwe album is haast uit. Daarna is nog Icefield uit Drenthe en Oi 58. Broken heart needs time to heal. Don't fall in love before it's healed. The memories are meant to stay. Just face the truth, don't look away. Everybody has their blame. Don't fight a heartache, feel the pain. It is okay to be afraid, but just remember one more thing, is that the sunshine makes the sky fill up with rain, and the good times make the wounds evaporate. So fly away, spread your wings and play the game. Embrace the pain, cause bleeding hearts will find a way. We go through change, we go through breaks, but in the end it's all the same. When you close your eyes forever, and we're no longer together, au revoir, until we meet again. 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 Sometimes the walls come down on me. It makes me feel like I'm insane to think of you and me again. But God, I know it has to end. Just close the door and walk away. But there is so much left to say. Another time, another day, until we finally meet again. Cause the sunshine makes the sky fill up with rain, and the good times make the wounds evaporate. So fly away, spread your wings and play the game. Embrace the pain, cause bleeding hearts will find a way. We go through change, we go through breaks, but in the end it's all the same. Au revoir, until we meet again. Au revoir, until we meet again. Au revoir, until we meet again. Au revoir, until we meet again.
Ja, Beeldstar. Sam maar weer even live in Noorderwind. Gaat hartstikke goed met deze band. Maar daar zitten we het straks ook even nog aan. Komt een nieuwe album uit. Er komt nog een hele mooie release party op 26 april. Zet op 15 in de agenda. Want ja, dit is dan wel het bandje waar een hele product paraat wordt in de profetie. Dus ik ben heel blij dat ik ze hier intussen al even de tweede keer heb. Dat is Beeldstar. Wij gaan erom in een hele oren. Toffe band. Uit het noorden. Uit Drenthe om correct te wezen. Dit is Icefield. Live in Noorderwind.
Wij zitten draaien dus Icefield, Jerry Hewlett live in de studio. Maar Hewlett wat huddere klanken. Beeldstar, Oi 58 en natuurlijk deze band. Maar als wij rock, metal of in ieder geval wat in de huddere sferen zitten, dan nodig ik Tamme altijd weer even uit. Tamme zit natuurlijk al heel lang in de metal, de hard rock en al dat soort zaken. Tamme, ben er wat mooie platen uitkomen de laatste tijd? Ja, zeker jongen. Dat gaat maar trouw, hè. Dat bloed wil komen. En we gaan ook straks Record Store Day natuurlijk, hè. Dus 22 april of zo ook. Dus dan komt ik wel een hele goed spul uit natuurlijk. En net al in de gaten. Ik ben net al in de metal, hè. Dan mag we er even uitstampen, want ik heb oren dingen. Je had wat er niet magen hoor. Ja, dat is. Ik ben zelf ook een beetje heavy natuurlijk. En dan krijg je dat, hè? Ja. Die had het ene jaar bij horen. Maar ja, absoluut. Wat is mijn naam? Nou, even zien. We gaan sinds een paar weken hebben we een nieuwe CD uit van ons label. Headbangers en Big Bad Wolf Records. En dat is een band die heet Americade. Dus live-opnames ben uitgekomen. Ooit op cassettebandje in 1982. En die hebben we hadden nog één bandlid leeft nog. En daar hebben we vregen van, nou, mij weer dat uitbrengen op CD. Want dat is natuurlijk, van letter is dat wel leuk natuurlijk. Ja, dat in de band zit natuurlijk, dat record aan eens een keer waaien. En had net iemand meer die opnames. Dus dat hebben we uitgebracht en dat mocht. En het is een hardrocker orkest dat net kreeg natuurlijk. 1982, want Dutch metal bestiert toen eigenlijk dan net. En hier zit onder andere zit je bij, dan mag ik het wel goed zeggen, Dan Spitz. Zijn broer die zit bij Anthrax. Snap je? Ja. Die orenspits. It's a small world. It's a very small world. En deze man, die had ik nog een blauw mandje bij White Lion zitten. En Black Sabbath had er zelfs even nog ontbasten met nog. Maar dat is net bloem. Nee, helaas. Maar dit is als je van hier in 80 gaat er ook horen, absoluut, het is een onrader. En ik denk de stijl van de muziek, het is gewoon hartstikke mooi. Ik kreeg echt een slinger weer om. Weet je wat? Back to the Future is het. Zo mij zijn. Absoluut, een aanrader. Wat ben je verder plan? Black Cicada, er komt heel wat moois aan. Blake Crusher op LP, die komt er aan. Dat kan nog 12 weken door, maar dan is het er ik. De leidt er ik bij u in de winkel. En in Leeuwarden en in Tilburg. Via Cosmic Records of Cosmic Key Records, zo is die jongen. Daar hebben we het met een oorlabel hebben we dat regelen. Dat is hartstikke mooi. Dat is eigenlijk weer van Friesland wel heel hartstikke mooi natuurlijk. En de festivals komen er weer aan natuurlijk met een hele hoop fantastische acts. Ja, daarom jongen. Dat is weer hartstikke mooi in Friesland ook. Wie had je prachtig mooi van. Ik boet in Friesland, hè. Stonehenge, dat nemen we op. Wat is er meer Graveyard of zo hebben we er nog. En, dat werden mooie festivals. Absoluut. Drok er genoeg, begrijp ik. Een hoop goede muziek. Ja, absoluut. Maar ik moet je nog wat snel hè? Ja. Want we gingen lijst door tapejes. En toen zei ik, nou ja, dat is net altijd populair. Daar had ik wel een beetje reactie op gewoon. Dus ik denk, ik wil toch wel even snel dat oké, het is net populair. Het is wel een beetje bling-bling worden. Want vroeger werd het natuurlijk gewoon een beetje een zwart bakje of een beetje een doorzichtig bakje. En dat weer. Maar het is echt hartstikke mooi spel. Het is fantastisch, maar mooi reed. Ja, dit hebben we in 2022 uitgebracht. Maar dat moet ik gewoon even snel. Want dat kan ook omdat ik hier nog wat reacties van mijn vorige dingen. Dus absoluut. Ja, maar leuk, want heel vaak wordt zijn, de CD, dat is gebeurd en de cassette is gebeurd. Het komt alweer weer om. Ja, CD komt helemaal weer om. Ja. Alleen het is wel natuurlijk een beetje van wat. Ik bedoel, de Sinterklaas CD's en de Christus CD's, dat is daar net mij bedoeld natuurlijk. Hè. Iets met LP's toen ik natuurlijk een beetje. Maar nee, de goede CD's, ja, daar is weer interesse voor. Zeker internationaal. Dat is, dat staat eigenlijk nooit voor het West, maar het wordt weer echt druk. Ja, het helpt de LP weer in. Absoluut. Dat is het jongen. Tot de volgende keer. Goed. Wij gaan erom met een hele toffe band. Hier, uit Ljouwert. Maar even goed luisteren in ieder geval naar de tekst dat hij dat slaagt. Oi, 850, live in Orwin.
toffe band. Oi, 58. Zeg maar even live in deze studio. Geweldige louter teksten en dat op de punkmuziek. Het is een rock, punk en van alles troggelkoor. In ieder geval mijn te gekke band. Je hebben ze super kijken even zien. Beeldstar. Gaat echt fantastisch met deze jongens. We hadden ze al eens een keer eerder horen in de studio. Album komt de presentatie, jongens. 26 april, Simon. Je hebt fantastisch, hè? Ja, het is echt net normaal wat er al gebeurt momenteel. Eigenlijk, nee. Je hebt dit voorspeld? Ja, nee, knap. Maar we hebben wel hoop natuurlijk. Dat zou ik zeggen. Ja, maar het is dan mooi dat het eigenlijk al een beetje uitkomt. En dus niks is verzekerd natuurlijk. Stel even de band voor. Ja, daar hebben we Martin Postema, Yo. Colin Boonstra, Holmer Schoon, Willem Wappie, nee. Jesse, Erik van Simon. Ja, dat dacht ik al. Ja, hartstikke mooi, man. En we hebben ook een cadeautje voor jou. Oh, vertel. Ja, ta-da-da-da-da-da. Kijk. Ta-da-da-da-da. Ik wil je heel blij van. Ja, maar ik. Fantastische foto. Mooi vakhand trouwens. Let de vakhand nog even zien, want waar had hij makken? Claudio Bergam, ik er wel even in. Hè? Nee, Claudio Bergamin, en die werkt ook voor Judas Priest. Dus dat is vet cool. Hoe benaderd zijn, man? Gewoon een mailtje? Ja, hij hier een cover maken voor Arjen Lucas, zijn nieuwe band, Supersonic Revolution. En dat vond ik zo vet. En wij vonden echt wat unieks. En toen heb ik een bericht gestuurd en toen hebben we de beurs gepakt. Behoorlijk. Even hoe dit album, wat is het verhaal van? Ben er lang mee bezig geweest of voelt het daar? Ja, we zijn er wel een tijdje mee bezig geweest. Ja. Ik denk in totaal bijna een jaar of zo wel. Met alles van begin tot eind. Eerst de nummers screwen en dan moet je nog naar je stijl daar. Hè? Hoe neem je het op? Hoe let je het klinken natuurlijk? Hè? Ja, juist. Want in de studio kom je erachter. Ja, hoe zit het in elkaar? En dan ben je met de neus op de feiten drukt. Dus dat hebben we even alles uit elkaar gehaald en weer in elkaar zetten. En een toffe plaat hebben we gemaakt. Ja, en natuurlijk Rick Meijer en Nico Oudhuizen, die hebben ze gigantisch geholpen. Dus een topteam. Ja, een fantastische band, jongens. Het gaat hartstikke snel. Doe eens maar een poster. Let die poster even zien als worst. We moeten even naar het feestje daar. Ja. 26 april. 26 april, ja. Wat voor feest wordt het? Ja, dat wordt onze release show. Ja. Wat één groot feest. Ja. Alles op en eraan, iedereen moet gewoon komen. Volle bak, grote zaal, neushoorn. Ja, grote zaal. Ja, vuur, alles. 800 man kan erin, dus die 800 man moet komen. Ja, ben ik helemaal mee. Oh. Ik zei het voorprogramma Het Brandweer. Wat is dat eigenlijk? Het Brandweer is een semi-akoestische band. Ja. Met Jan Grauw en nog 2 andere artiesten. Ja. En die doen het voorprogramma en daarna komt onze dikke show. Ja. Ja, je bent hartstikke dik bezig, man. Ja, toch? Ja. Is het verwachten? Want het gaat zo snel. Iedereen hard het roeren. Mensen praten er over. Nee, absoluut niet. Nee, maar het is echt bijna uit de hand gelopen. De respons die we hebben gekregen en alle reacties erop en alles, het is geweldig. Ja. Nou ja, het goed draait op Spotify. De clip wordt goed bezocht. Dat wordt altijd onbelangrijk. Ja, het gaat geweldig. Ja. Ja. Oh, je hebt nog een primeur? Ja, we hebben morgen ook een nieuwe... Of morgen? Ja, dit weekend. Dit weekend heb ik een nieuwe videoclip. Kijk, hoe heet die? 6 april. Oh nee, The Good Times Are Killing Me. Dat is eigenlijk een beetje een noemertje. Dit is natuurlijk het stigma, rock'n'roll, seks, drugs, rock'n'roll. Dat wordt iedereen shirt. En we hingen altijd op het dak van die auto van ons met champagne. Maar het is natuurlijk, aan de orenkant is het wel keihard worky. En er komt safvolle machine en het heeft natuurlijk ook zijn weerskanten natuurlijk stigma dat iedereen heeft. En dat hebben we een beetje uitbeeld in die clip. Leuk, maar ik ben heel benieuwd. Goed, dit weekend dus nog op YouTube. De tweede, want die vorige Burning After Middag weer fantastisch trouwens. Ben je tussen een Vreugdeclub worden of wie in je met al? Ja, dat ben we sinds het begin al. Toch wel, hè? Ja. Sowieso, ja, maar je komt ook wel echt als een hele hechte groep hoor. Ja, dat ben ik heel hecht. Ja. Ja, zeker weten. Absoluut. Echt? Ja. En een hoop bandhumor dus. Ja, zeker weten al. Maar wat vertelt nou de meest vieze moppen in de bus? Ik denk toch wel Simon, Ja. En Jesse? Ja, die twee, hè? Dat bent dit waar zeker, hè? Ja. Hey, wat maakt dit worden, jongen? Wat binnen de droom? Ja, de provincies, landelijk, maar ook internationaal? Gewoon internationaal. Ja, want dat circuit is zo uitgebreid natuurlijk. Ja, zeker weten. Ja, zo hut mogelijk. Ja. Wat zeg? Onze fans die zitten in Zweden volgens Spotify. Finland en Amerika en Brazilië voornamelijk. Maar gauw aan tour dus. Ja, sky's the limit. Ja, je bent al eens even de Grange Oerwest, maar dan echt serieus. Een grote tourbus. Dat is het idee voor volgend jaar. Ja. En dan de hele reis vieze moppen. Ja, dit hier is het Friesland Platspelen weer op festivals. En volgend jaar... Vliegen. Goed. Zullen we nog eens een keer letten? Want dit is hem, dames en heren. Is er deze te bestellen of zou het hinnen? Ja, dus ze komen uit bij de release show. Dan kies ze Capie. Daarna kies ze op een webshop bestellen. En ja, maar ik sta... Ja, maar zo. Nou, hè. Zo. Ja. Nou, en daarna ben je... Ja. En daarna ben je gewoon te verkrijgen in een webshop. Ja. Dat let wel hier nog wel in witte. En een shirt. Het is echt wel leuk, want het is de eerste persing.
Die worden handnummerd. Er zijn 24 goudkleurige LP's. Die zijn in die verkocht. En daar komt ook nog een super speciaal item bij. Dus dat is echt te gek. Die gaat fantastisch. Ik word er heel benieuwd van, jongens. Wat mij betreft, tot de volgende keer weer. Want ik gooi hem graag hier bij dit programma. Want volgens mij komt het helemaal goed met Beeldstar. En dit is het dan like live in Noorderwien! Yay! I'm saying now, this
Ja, tof om de man weer in de studio te hebben. Bildstar, dit is hem. De plaat komt dus nog uit. Nogmaals, 26 april zullen ze het feestje horen in Neushoorn. De mooie release show. En ik voorspel je een hele mooie toekomst voor deze band. Dat zal mijn bofvrouw hier, Gerda, wel beamen. Gerda, mooi is de best. Welkom trouwens. We gaan aan even praten over een mooi evenement in Opperwest-Train dit weekend. Bildstar, een beetje die muziek of net? Ja, absoluut. Ja, zeker. Ja, we hadden 8 november in het Badhuis Hoornik. Dus ja. Old school, hè? Ja, heerlijk man. Nou goed, daarom zit je direct, want je maakt het dus een beetje een old school feestje in het Badhuis, hè? Ja, klopt, ja. Dit weekend, vertel eens. Ja, dit weekend, morgen 6 april. Ja, wat hebben we? Nou, het is eigenlijk een beetje Limburg meets UK in Friesland. Dus vandaar halfway-effect. Klinkt internationaal. Ja, dat is het echt. Want nou ja, we hadden dus de beste Motorhead tribute, Snaggletooth, uit Limburg. En zij nemen mij Ripsaw. Daar zitten ook muzikanten van de Snaggletooth in dus. En verder hebben we dus uit Engeland Machine Head en Chop Suey, de System of a Down tribute en Machine Head. Dat klapt er aardig in, dus. Ja, dat klapt er zeker aardig in. Ja. Even door die Motorhead-band, is maar, want dat weekend band die van Lemmy nog de goedkeuring kreeg in Hartlook, hè? Ja, dat leuk al. En Flying had ik op Graspop staan, dus het is zeker net de minste. Nee, helaas, want Lemmy is natuurlijk net bij onder u. Maar ik geloof dat die zijn goedkeuring echt wel een bandjong had. Dus dat zei het genoeg. Heavy Swim dus. Een hoop gitaargeweld. Ja, zeker een hoop gitaargeweld, maar dat is lekker, jongen. Hij nog wel vaker wat in het Badhuis? Hoe vaak hij naar evenementen? Nou, we proberen maandelijks een evenement te doen, maar nou ja, sowieso hebben we dus in juni nog het Bad Billy en ben bezig met programmering van December. Ja. Net stille, maar daarheen. De wedstrijd dus. En als dit just, stap op een fiets of in een auto, zonder drank graag. En dan af met de trein. Met de trein. Ja, ik ken nog direct alle jaren in ieder geval op naar de wedstrijd Badhuis. Met fantastische programmering. Met een heel soort gitaargeweld in ieder geval. Geven wij terug met een geweldige band. Joerts live in de studio. Icefield. In my mind, I'm wide awake now. You might even call
IJsfield, met je trein binnen dus Joert Samarin, de studio van Noorderwind, Tolone kwam. Kijk ik van deze heren zitten ze met mijn fjouweren. Oi, 58. Ik vind het zelf fantastisch, lekkere punkmuziek, maar dan ook nog op zien liefhebbers. Michiel, stel even de band voor als worst. Dit is Erik, Tjamme, Michiel. Hoe lang besteed je, man? Nou, zo'n 5 jaar nu. Oké. We zijn begonnen eenmalig voor de verjaardag van een vriend. En we hadden er allemaal zo'n lol in. We dachten, hier gaan we mee door. Ja. En nu zitten we in de huidige bezetting en het gaat prima. Weet voor het in het liefhebbers of niet? Ik in de Leeuwers? Nee, ik ben geen Leeuwarder van oorsprong, maar... Het gaat wel heel erg goed jou, toch? ja, klopt. Ja, ons tekst zijn wel Leeuwers. Ja. En ik woon hier ook al 24 jaar, dus... ja. Hey Leo, old punks never die, toch? Nee, zeker niet. Ja. Nee. Is het ooit bedrijf begonnen met de punk of niet? Ja, toen ik 15 weer, hè. Toen heb ik mijn eerste gitaar gehad en toen ben ik maar eens begonnen te spelen. Heb ik mezelf maar wat ongeleerd. Wat waren die favoriete bands destijds? Ja, de Ramones en zo, hè. En dan ging je naar Toy Dolls in Balwerk en de Boogies en al dat soort bands. Ja. Heerlijk, hè? Nee, ik zie bekijk even de betekenis. Want nou hebben we intussen een beetje beleefd iets. Het kan nog steeds, hè? Ja, met Git ik gewoon terug. Ja, het Nooit bestoppen. Ja, dat krijg ik niet meer uit. Uit het leven gegrepen. Dit lijkt wel een beetje een reggae-shirt, joh. Ze spelen ook reggae inderdaad. In het weekend en door de week speelden ze hardcore punk. Dus, Oké, rock and roll dus. Ja, zeker. Ja. En best toen in hele leven al een punker of niet? Nou ja, punker, ja, hele leven. Ja. Ik luister naar punk vanaf denk ik een jaar of 14, 15 ook. Ja. Liefhebber? Niet van oorsprong, maar wel getogen. En inmiddels wel worden, denk ik, hè? Ja, zeker. Ja, ik woon nog al 36 jaar, dus dan op het gegeven moment. Nooit weer voortgaan. Nee, zo is dat. Hey, spelen met protten zelf, oefen je een biertje erbij of ik wil een prot op een paard of net? Oefening, een biertje erbij. Ja, zijn oren voor de speling. Lessen hebben we vakprogramma Cockney Reject spelen. Ja. Nou, dat is Toffe band! Toffe band, inderdaad. Hey, daar ben wij ritme worden, dus machtig. Ja. Ja, mooi man, mooi. Ja, nou ja, misschien van origine geen louter, maar hopelijk louter onderwerpen bij hem, hè? Ja, alleen nog maar. Alleen maar, hè? Ja, tot nu toe alle nummers die we schreven. Ja. En ben er ook nummers die het net op Cambuur gaan? Ja, zeker. 2 nummers. Ja. Eentje over hard in het gezicht als het leven wat tegen zit. En een ander liedje van het weekend staat weer voor de deur. Ja. En je hebt de hele week hard gewerkt, maar toch maar dan de kroeg. Ja, mooi hoor. Ja. Wat met een louter. Ja, toch? Ja, zeker. Bist toen van origine een louter Leon? Nee. Nee. Import. Import, ja. Ik al heel lang link. Maar, nee, ik kom oorspronkelijk in Gastelon. Ja, maar wel hartstikke leuk dat je louter nog eens een keer louter is. Hè? Ja, vandaar ik ooit 58. Dat is ik zei. Nou, zij hebben die naam ik betaald destijds. En ja, natuurlijk, Miguel en ik zitten al bij Cambuur, dus nou, dan heeft de link in Gauwline. Vis wat? Naar je stadion? Nou ja, nee, ja. Ik snap dat het moet, maar ik wil nog net zeggen, dat het nummer wat ik krijg spelen, dat Cambuur Stadion, dat gaat natuurlijk ook het oude stadion. Ja. En ja, het is ergens jammer dat het ophoudt. Ja, midden in de stad, smeuig, ouderwets. Het was zwaar, weet je. En ja, dat moet bij mij nog maar zien. Maar dat het moet, dat snapt iedereen wel. Ja, snap ik ook wel goed. Wat je merkt, Maarten, want ik liet je hem net gaan, dan zie je live spelen. Toffe band, uit Ljout, op zijn Liewaard, Geert alleen maar Ljout. Iets meer dan al in de Cambuur. Oi, 58. Skittered up, mo, skittered up, mo, skittered
Oi, 58. Ja, old school punk. En we zitten wel eens in de muziekwereld. Old punks never die. Nou goed, dat bewijst deze band zeker wel in het Ljouters notabene hier in de Noorderwind studio te beharken. We zijn zo even live. We gaan nog even met hun praten. We gaan straks nog een nummer. Icefield. Officieel is het te boeken als een Drentse band. Maar hoe zit het dan, Rink? Ja, we zijn een Drentse band. Ja, hè? Assen en omstreken? Ja, maar we komen ook heel graag in Friesland. Ja, hè? Ja, ik heb jullie ook graag hier. Wij zijn ook echt graag. Het is echt gek hier. Ik zweep met de pleuris, man. Moet je nagaan. Stel even de rest van de band voor. Dat is Jaap, mijn broer. Jaap, die speelt de bas. En dat is, Marijn, onze trein waar we opstappen gewoon. Dat is echt gek. Ja, dat is, Hoe begonnen? Met welk idee? Met het idee om muziek te maken. Gewoon simpel inpluggen. Ja, vroeger met broertje veel gespeeld. Dingen, en het is mijn eigen dat ik dan wil er een liedje van maken. Dus dan ga ik los en die mannen stappen dan op en zeggen... oh, zullen we dit erbij, dat? En toen gingen we gewoon los met z'n drieën. Ja, echt te gek. Je komt allemaal een beetje uit de gitaarwereld, om het zo maar eens uit te drukken? Ja, onze drummer niet. Nee, wel. Ja, ook echt wel heavy. Ja, hij is meer van de punk ook echt. Speelt ook nog in een punkband. Maar wij zijn echt wel van de singer-songwriter liedjes. En dan opgeblazen zo tot in de max. Ja, dat hou ik wel van, ja. En dan kom je hier terecht. Hoe is het met broer te spelen? Ja, best oké. Ja, je kent elkaar natuurlijk heel erg goed, hè? Al heel lang. Ja. Nee, maar dat gaat altijd wel goed. Dat is altijd wel leuk. Ja. Nummers schrijven, hoe gaat het bij jullie? Ja, Rien komt meestal met iets en dan maken we er van met z'n drietjes. Ja. En dan komt een beetje stoner rock-achtige muziek uit. Ja, dat kan. Ik vind het wel lekker, hè? Ja, dat is toevallig, denk ik. Maar ja, niet bewust, hè? Nee, niet bewuste keuze. Nee, het is zoals het gaat. En, Zijn de plannen voor het komende jaar? Lekker veel spelen. Ja, dat is het meest belangrijke. Is dat het leukste wat jullie vinden? Gewoon live spelen? Live spelen is het leukste, ja. Liefst op een festival of dat soort dingen. Veel mensen zijn. En, de beuken. Ja. Wat gaan jullie de studio nog in? Komt er nog iets op plaatwerk, cd's, weet ik veel? Cassettebandjes tegenwoordig? Ja, cassettebandjes. Het zou wel leuk zijn. Mag ik wel terugkomen. Wat een gedoe. Maar we zijn in de studio geweest eind vorig jaar. En we gaan begin dit jaar weer de studio in. Ongeveer binnenkort. En wij gaan nog meedoen aan allerlei festivaldingen. En die gaat ons nog wel zien, deze. Lekker, man. Ja, check de Instagram, maar dan is alles te zien. Oké, hoe zijn jullie te vinden? Icefield Music. Icefield Music, ja. Want Icefield is natuurlijk een bekende naam. Ja, dan kom je in Canada uit bij een of andere hele mooie weg met gletsjers. Is ook leuk. Ja, is ook leuk. Een beetje koud en zo en lang. Nee, liever de toffe band erin. Ja, wij zijn kort en stevig gehouden. Icefield Music dus. Yes. Okay. Nou, ze gaan nog een keer spelen in. Dit is All In van Noorderwind Live. Ik zeg alvast bedankt voor het zien. Na weekend ben we er gewoon weer een volle show met fantastische optredens. Wij zijn er nog net, want we krijgen nog een fantastische optreden voor deze band. Jawel, Icefield live in Noorderwind. I'm walking in the same way.
like when I walk by. I'm the person who's not even worth a try. Well, I don't care, cause I don't even got much time for my friends, so my girl and my dog already died.